Zeeland gaat 1000 seniorenwoningen bouwen, maar is dat genoeg? Als je ziet de toename van het aantal ouderen in Zeeland, dan kom je met die 1000 woningen gewoon niet toe. En bovendien moet je ook nog een plek geven in de samenleving, want je kunt ze niet aan de rand van de dorpen gaan bouwen. En verder in deze Zeeland nu. Regenboogzebrapad op Tolen weggehaald. En Roemrug de kreeftenvisser verlaat Breskes. Goedenavond. De komende 5 jaar worden er in Zeeland meer dan 1000 woningen bijgebouwd voor ouderen. Blijkt uit een rondgang van Omroep Zeeland langs de Zeeuwse gemeenten. Natuurlijk een mooi initiatief, maar volgens politieke partij 50PLUS zijn dat er nog steeds veel te weinig. Seniorenwoningen bouwen kan de woningmarkt op verschillende manieren helpen. Het brengt doorstroming op gang op de vastzittende markt. Senioren vertrekken uit hun grote woning die vrijkomt voor jongere generaties. Maar er is ook vooral behoefte aan. Dat komt door de vergrijzing. Als ik de verhalen hoor ook van de vraag die er is op veel plekken, ook op Walgen, ook op de Beverlanden, dan is er heel veel vraag naar bewoning voor ouderen. Dus die worden zonder meer gevuld. Tegen 2035 zijn 3 op de 10 Zeeuwen 65 jaar of ouder. Als je dat vergelijkt met buurregio's in Brabant en Zuid-Holland, dan ligt dat in Zeeland relatief hoog. Zeeland is ook populair bij 50-plussers die van buiten de provincie hier komen wonen. De meeste Zeeuwse gemeenten houden er in hun woonbeleid al rekening mee. 12 van de 13 Zeeuwse gemeenten hebben gereageerd op onze enquête. En daaruit blijkt dat de meeste gemeenten zich al flink op ouderen richten. Koploper is de gemeente Middelburg, waar de komende 5 jaar ongeveer 600 seniorenwoningen worden gebouwd. We zien op basis van alle onderzoeken dat het aantal mensen wat naar Middelburg komt, neemt nog steeds toe. Maar je ziet ook dat dat wel bepaalde doelgroepen zijn. En dat zijn hoofdzakelijk toch wel de 65-plussers. In totaal worden er ongeveer 1000 seniorenwoningen gebouwd in Zeeland. Maar volgens critici is dat nog steeds te weinig. Als je ziet de toename van het aantal ouderen in Zeeland, dan kom je met die 1000 woningen gewoon niet toe. En bovendien moet je ook nog een plek geven in de samenleving, want je kunt ze niet aan de rand van de dorpen gaan bouwen. Aan de bouw van seniorenwoningen zitten volgens 50PLUS ook wel wat voorwaarden. Dit project in Sint-Joost-Steen is een goed voorbeeld volgens de politieke partij. Het zijn een 12-tal bejaardenwoningen en een 12-tal woningen voor mensen met beperkingen. En als je met deze mensen praat ook, dan zie je dat dat ook een hele mooie wisselwerking heeft. Mensen helpen elkaar ook en dat vind ik ook wel heel mooi in deze nieuwe constructie. Dit soort initiatieven gaan we binnen pakweg 10 jaar dus een stuk meer zien in Zeeland. Want over één ding zijn de experts het eens. De vraag die is er. Als je ziet de toename van het aantal ouderen in Zeeland, dan kom je met die 1000 woningen gewoon niet toe. Het regenboogzebrapad dat dit weekend met stoepkrijt was getekend in Tolenstad is vannacht beklad. Het zebrapad was gemaakt als ondersteuning voor Emma, die in het televisieprogramma Au Pairs uit de kast kwam. De gemeente liet de bekladding en dus ook het gekleurde zebrapad vandaag verwijderen. Inwoners zijn boos over de bekladding. Ja, ik vind het schandalig gewoon, simpel zijn. Ik vind het echt heel erg jammer. Kijk, ik snap dat het heel gevoelig ligt hier op het eiland en zeker ook in Tolen zelf. Het zebrapad vind ik geweldig, maar dat bekladden is voor mij helemaal niet nodig. Ik denk dat het verwerpelijke teksten zijn waarvan ik echt de overtuiging heb dat niemand in onze samenleving daar nou echt achter kan staan. Dit is niet wat we moeten willen en wat ook niet past bij onze Tolse samenleving. De politie onderzoekt nog wie er achter de bekladding zit. De noodopvang in de Zeelandhallen in Goes blijft nog een jaar langer open. Dat heeft de gemeente bekendgemaakt. De gemeente heeft samen met het COA, het Centraal Orgaan voor de Opvang van Asielzoekers, afgesproken dat de voorzieningen in de Zeelandhallen die moeten verbeteren. Er komen extra toilet- en douchevoorzieningen en bedden krijgen een lattenbodem. Daarnaast willen de partijen samen meer activiteiten voor de vluchtelingen in de Zeelandhallen aanbieden, zoals vrijwilligerswerk. Hulst blijft vechten tegen de ontpoldering van de Hedwiegepolder. In een brief aan minister Harbers van Infrastructuur en Rijkswaterstaat stelt de gemeente dat Harbers nog niet gereageerd zou hebben op een eerdere brief. Daarin wijst Hulst op de waterwet, want die zou niet toestaan dat Westerscheldewater de Hedwiegepolder instroomt, omdat dat water vervuild is met PFAS-stoffen. Hulst wil dat Harbers eerst naar dat argument van de waterwet kijkt, voordat de dijken doorgaan. De Zeeuwse Milieufederatie geeft half september 14.000 gratis boompjes weg.
Vorig jaar was de actie een enorm succes. Binnen een paar uur waren de toen 4000 boompjes weg. Ran Kok uit Middelburg kon er toen 4 bemachtigen. Ik zit hier naast een kweepeer en hij ziet er nog goed uit. De gratis vlierboom deed het minder goed. Dus, niet heel veel van over natuurlijk, vanwege het droge weer wat we deze zomer hebben gehad. Maar gelukkig staat hij van onder nog in het blad. Er zit dus nog leven in. Kok is van gemeentetuin City Seeds, dus daar konden ze de 4 gratis boompjes goed gebruiken. Ja, we zijn eigenlijk ook hier natuurlijk een voedselbos aan het maken voor de buurt. Dus we dachten van, we kunnen best wel om 4 boompjes vragen. En de nieuwe gratis boompjes zijn vanaf 13 september te bestellen via de website van de Zeeuwse Milieufederatie, oftewel de ZMF. Cor Fonse verkocht de afgelopen 15 jaar vanaf zijn schip in de haven van Breskes gekookte kreeft. En daarmee verwierf hij grote bekendheid, niet alleen in Breskes, maar ook ver daarbuiten. En was het niet vanwege zijn vissen en kreeften, dan kwam het wel door zijn rijk versierde schip en zijn persoonlijkheid. Wat is dat allemaal? Ja, een bootje varen straks. Oh, man. Dat is weer een belevenis, hè? Ja. Je moet toch eens een keer opbouwen. En ik ben 66, bijna 67 en ja. En ik ben niet zo snel meer. Het gaat me allemaal een beetje meer moeite kosten. Dit zijn oude, vertrouwde beelden, zoals zijn vaste klanten en Bresciaanders Cor kennen. Druk in de weer met het klaarmaken van verse kreeften. Maar dat is nu voltooid verleden tijd. Cor is sinds afgelopen weekend met pensioen en heeft vandaag ook zijn vertrouwde Breskens ingeruild voor Stavenissen. Wat moet ik hier nou doen? Alles is dood. De vismijn is dood. Nou ja, en ik heb niks met flatgebouwen, dus ja. Je ziet hier nog geen bloemetje roeien. En daar zo, ja, het is nog niet volledig verziekt of verkracht door het toerisme. Op het vertrek van Cor wordt wisselend gereageerd. Je mag hem of je mag hem niet, zeggen bekenden die Cor vandaag komen uitzwaaien of met hem meevaren naar zijn nieuwe ligplaats. Gelijk krijg je eigenlijk nooit. Ik geloof dat ik in al die tijd dat ik aan boord kom, dat ik 4 keer gelijk gekregen heb. Dat hij me 4 keer gelijk gegeven heb. En dat komt eigenlijk in zijn woordenboek niet voor. Hij weet alles. Ja, het was wel een beetje een bijzondere man natuurlijk, als je natuurlijk zo'n leven wil leiden. Maar ja, goed, dat is zijn eigen keus geweest. Dus, Het is niet altijd over glad water gegaan in het begin, maar hij is 300% bijgepikkeld wat mij betreft. Ja. En daarom zijn er ook dingen die zijn vrienden en zijn vaste klanten aan hem gaan missen. De gesprekken in de stuurhut, een bakje koffie doen. Zijn een bouillon en de sfeer iedere keer op de boot, dat we met z'n allen daar zaten. Zelfs met klanten die je niet kende samen aan tafel, was een enorm fijne belevenis. Maar aan de lofzang over de gezelligheid aan boord, de kwaliteit en de bereiding van zijn kreeften heeft Co geen boodschap. Zeeuwse kreeft. Ja, want die is het beste. Die naam heb het. En die moet je zorgen dat het zo blijft. Ja. En kreeften zijn duur. Ja. Het zijn geen frikandellen. Dus het is een bepaalde groep. Ja, die daarom komt. Heel veel bellen. Ja, jammer dit. En, ja. Ik zeg nou, en jij, wat doe jij? Ja, ik ben gepensioneerd. Ik zeg, kijk, dat ga ik ook doen. Er was vandaag wel wat bewolking in Zeeland, maar de lucht was droger dan gisteren. Dus werd het op sommige plaatsen toch weer gewoon 25 graden. En ook de komende dagen worden dan weer ietsje warmer. En komend weekend zouden er dan mogelijk enkele buien kunnen gaan vallen. Ja, en morgen dan start de meteorologische herfst, 1 september. En op de valreep is in Vlissingen het record van de meeste zonuren verbroken. Dat record stamt uit 1976. Vlissingen wordt sinds 1907 gemeten. Het zonnigste jaar tot nu toe was 1976 met 885 uren zon. En dan moet je rekenen vanaf 1 juni tot en met vandaag. En daar zijn we nu overheen, over die 885 uren. Ja, betekent dat dat er de zon nog nooit zo vaak heeft geschenen als deze zomer? Zolang er gemeten wordt. Ik weet niet wat er in de middeleeuwen is gebeurd, maar sinds 1907 geldt dat in ieder geval, ja.
Nu een record dus voor Vlissingen. Is Vlissingen ook echt gewoon de zonnigste plek ook dit jaar weer? Ja, dit jaar is het helemaal gelukt. Over de meeste zon vind je langs de kust, maar dit keer is Vlissingen de nummer 1. Ga je wat meer landinwaarts, zie je de aantal uren zonneschijn wel wat afnemen uiteraard. En zit daar veel verschil in met de oostelijke helft van de provincie? Ja, ik heb de cijfers nog niet helemaal gezien van het noorden van het land, maar het is daar duidelijk minder. Dat is wel een 100 tot 150 uur verschil. Ja, en tot zover deze Zeeland Nu. Meer Zeeuws nieuws ziet u op onze site. Nog een hele mooie woensdagavond.